Welcome, tweeling. This is your energy vibration lezing voor de tweede week van Maart. Tweeling. Nou, daar is het touwe moment voor een groep of vrienden en kennis. Je komt achter wat groepen of vrienden en kennis heeft gedaan. Now, there is a deceptiveness waar mensen recognize de geheim van een rampersoon. Een rampersoon samen met een maag hebben iets gedaan. Dat was niet door de bocht en heb data en informatie van je computer of je telefoon weggehaald. Mensen nou hebben gepakt. Sommige van jullie, tweeling, was niet van op de hoogte dat deze rammensen samen met een stier en een maag een heleboel data en informatie van je computer weggehaald. En nu, alle informatie is nou boven water. Dus in je huis, tweeling, je hebt de twee van zwaarden. De twee van zwaarden is de moon in een weeskal. Some sort of a geheim contract dat was gecreëerd door een waterman koppel is nou boven water gekomen. Hier zie je touwe momenten tussen u en vrienden en kennis over some sort of a contractual overeenkomst dat gaat even gebeurd. Nou, communicatie komt uit. And the deceptiveness komt tot een eind. Mensen now recognize that a ram had some sort of a deceptiveness gecreëerd door data en informatie te nemen van uw computer of iemand anders, okay? Good news komt voor jullie tweeling en je wordt succesvol over een Leo. Mensen now recognize wat een Leo heeft gedaan. Heel veel communicatie over een Leo is nou boven water gekomen. Dus jullie tweeling wordt out of a problematic situatie. Mensen recognize dat een stier en een weeskalkoppel had niet de waarheid gesproken. Whoever the stier en this weeskalkoppel is, have creëerd heleboel probleem. Good news komt voor jullie maakmensen op eind van de week. Mensen now recognize the leugens en deceptiveness van een family. En deze family is een weeskal family. A weeskal family of a family dat jullie tweeling is getrouwd met of connect met. A family vanuit het buitenland. En this family, de hele data en informatie komt uit en mensen gaan nou recognize dat jullie tweeling dat is getrouwd met een family vanuit het buitenland had niet de waarheid gesproken en deze family heeft data en informatie genomen en geaccessed. Dat was niet van ze. En zo is ze in Nederlands gekomen. En dit is een weeskal en een boodschatte persoon. Sommige van jullie, het is iemand dat je bent getrouwd met vanuit het buitenland. Je gaat even achterkomen dat de family zit om de mensen data en informatie te verbruiken. Dan we zien de energie van de twee van zwaarden is de geheim, some sort of a geheim contract dat een Leo have. Mensen have recognized dat deze Leo man had de waarheid niet gesproken. At our moment voor deze Leo man. Sommige van jullie tweeling is connected met deze Leo man. De Leo man is gepakt of een Leo is gepakt en mensen recognize dat deze Leo gebruikt documentatie en informatie van vrienden en kennis dat je weet, oké? Geen win voor een weeskal family. Mensen recognize wat een weeskal family heeft gedaan. De 8 van staven is hier. En de 8 van staven is dat heleboel van jullie, 9 van staven, heleboel van jullie staan stevig in je schoenen. Teken een boodschappenman en een visman. Deze visman en boodschappenman hebben heel veel geld willen verdiend om de volste benodigdheid. En je staat stevig in je schoenen dat je hebben de juiste geld bij je terugkomen. Okay? Dus de deceptiveness, de moon in waterman. De moon in waterman leven op heel veel documentatie en informatie dat een ram heeft genomen van je computer of je telefoon. Dus een ram had zitten samen met een maag documentatie en informatie van je computer weg te halen
en creëer some sort of a problematic situatie voor jullie. En nou de waarheid is nou boven water gekomen. Hoeveel e-mail was intercept door een ram en een maakman van je computer of je telefoon. En mensen nou recognize dat een ramman zit data en informatie post te nemen dat was niet van ze. En hebben een heleboel data en informatie over een vriend of kennis. En mensen nou recognize wat is gebeurd. Moeilijkheid voor deze Leo-man. Een Leo-man en een weeskal. Leo en weeskal. Nou, ik heb man en vrouw. Het laat niet zien, want de rechter komt keihard op een weeskalman en een Leo-man. De rechter recognize dat een weeskalman of een Leo-man een weeskalman probeer data en informatie van een stemboek aan een Leo te geven. En recognize dat deze familie is in Nederlands gekomen om de documentatie en informatie van iemand anders. Een weeskal is nou een heleboel probleem. Geen win. Het gouden moment voor een weeskal family, omdat mensen recognize dat de weeskal family had de waarheid niet gesproken. En een weeskal, dat is connect met een boodschap, had iets gedaan. Dus echt problematische situatie voor boodschappen en een weeskal. Geen win. Deze rechtszaken wordt verloren door deze mensen, omdat mensen recognize dat deze mensen had de waarheid niet gesproken. Een eind is hier voor een waterman koppel. Mensen recognize dat een waterman koppel krijgt some sort of a contractual overeenkomst van een stier. En krijgt some sort of a geheim contractual overeenkomst. Dus heel veel van jullie tweeling dat is getrouwd met een buitenlandse family gaat even recognize dat de family gebruikt om de mensen data en informatie in Nederlands binnen te komen. Oké? Wees voorzichtig. Dus een Leoman is nou gepakt. Een Leoman en zijn family is nou gepakt. En mensen recognize dat een Leoman is connected met een weeskal. En een weeskal had documentatie van een stemboek gegeven aan een Leoman. Deze family is gepakt. Een boodschappenfamilie is ook gepakt. Mensen recognize dat een stier had some sort of a geheim contract overeenkomst gegeven aan een weeskal en een waterman family. En een eind is hier. Touw moment voor de logens en deceptiveness van een weeskal. Een weeskal probeert data en informatie van een stemboek aan een Leo te geven en die is gepakt daarvoor. Mensen nou zitten kijken de gescheiden documentatie van een stemboek en recognize dat een boodschappenman had een stemboek heleboel geld gegeven, maar niemand ziet waar de geld is gebleven. En jullie tweeling gaat zorgen dat de geld is wel terug voor de stemboeken. Vanwege dat jullie tweeling had kom achter dat de tweeling had heleboel geld niet gekregen. Is zoiets als een tweeling, niet een tweeling, een stembok kennis. Jullie tweeling, dat heeft een kennis, dat is een stembok. Je gaat nou recognize dat een stembok aan zijn kind informatie en documentatie was verbruikt door jouw buitenlandse familie in Nederland te komen en de documentatie en informatie was van off your computer. Dat is how je vrouw vanuit het buitenland en zijn familie is in Nederland teruggekomen door documentatie en informatie van je vrienden en kennis of je computer weg te halen. Daardoor kom je uit op een groot conflict en een groot probleem dat je bent teruggekomen in vanwege je buitenlandse vrouw, dat zij en haar familie een touw moment omdat mensen recognizen dat deze buitenlandse vrouw is in Nederland. Ja, ik ken een man of een vrouw, dames en heren, vol teruggekomen. De geheim van een weeskalkoppel is nou uit. Mensen nou recognizen wat een weeskalkoppel, een eind voor een weeskalkoppel. Hier in de huis van geheim contractual overeenkomst, mensen gaan recognizen dat een weeskal gebruikt een scorpion documentatie en informatie om iets te krijgen.
En mensen nou recognize, omdat de leer is gepakt, mensen recognize dat de leer verbruiken als Scorpion documentatie en informatie in order te krijgen some sort of a contractual overeenkomst. En het trouwmoment is hier voor een leer en zijn kennis, omdat mensen recognize wat een leer en zijn kennis heeft gedaan. Een boodschappenman gaat best wel een Steenbok person en zijn kind helpen om een heleboel geld terug te krijgen, omdat nou deze boodschappenman recognize wat een leerman heeft gedaan. En deze boodschappenman is nou van op de hoogte en recognize dat geld dat moet doorgegeven aan een Steenbok aan zijn kind was noodafgedragen. En nou mensen is op zoek naar waar deze geld is gebleven. Dus jullie tweeling gaat zeggen, ja, toen ik had een huis gekocht bij de Steenbok, de Steenbok ging net scheiden en had geld van zijn oude huis in de nieuwe huis gebracht. Maar we zien nooit waar de geld is gebleven. En ik zie dat de rechter gaat nou inzicht in een situatie gaan opzoeken waar de geld is gebleven. En zorgen dat de Steenbok en de Scorpion krijgen de geld dat een boodschappenman had gelaten voor ze. Dus is een situatie waar jullie tweeling en een Steenbok hadden some sort of property assets samen en mensen dan recognize, wow, maar de Steenbok had nooit de geld gekregen. Het is zoals de Steenbok was gescheiden van een boodschappenman en de mensen nou zitten de scheiden document om te lezen en recognize, die kan nooit zien waar de geld is gebleven. En jullie tweeling gaat zeggen, ja, dat is waar. Die is gescheiden. En toen die had geld van zijn oude huis in zijn nieuwe huis. En nou, het is zoiets als mensen gaan opzoeken wie hadden moeten geld uitbetalen. Waar is de geld gebleven? En die gaat even recognizen dat de hypotheek of die organisatie, hoeft niet, ik ken alleen een organisatie, had nooit de geld in de nieuwe huis gezet. En die gaat nou op zoek naar waar zijn alle de geld dat de scheiden is opgeleverd. Want de boodschappenman is gescheiden van de Steenbok. En de scheiden moet de Steenbok heleboel geld krijgen om in een nieuw huis te zetten. Omdat deze geld komt vanuit de oude huis. En mensen gaan even recognize dat de Steenbok had nooit de geld gekregen. En wat ze gaat nou doen is zorgen dat de geld is teruggegaan. En die gaat opzoeken wie was de notaris. Wie was de mensen dat had deze contract opgezet? Waar is de geld? En die gaat zorgen, jullie tweeling gaat zorgen dat de Steenbok krijgt zijn geld terug. Dus het is een situatie waar een heleboel problematische situatie, waar jullie tweeling samen met de Steenbok recognize dat de Steenbok en haar kind, de Scorpion, was opgelicht, heleboel geld. En bij wie is bij deze ram. Deze ram had gelegen en bedriegen. En nu, heleboel mensen komen keihard tegen een Leo en recognize wat een Leo en zijn vrienden, een Leo en een weeskal hebben gedaan. Omdat de geheim dat een weeskal had een heleboel documentatie en geheim. En ik zie dat jullie tweeling gaat zeggen, nee. De Steenbok is gescheiden. De Steenbok heeft geld van de oude huis in de nieuwe huis gezet. En de Steenbok had nooit de geld gekregen. En ik zie dat mensen in authority gaat nou opzoeken. Waar is de geld van de oude huis dat moet gezet in de nieuwe huis? En dit is een situatie dat is gebeurd jaren geleden. Maar nu is zoiets als jullie willen een nieuw start. Jullie gaat uit elkaar, jullie gaat recognize that there was some sort of a geheim contract that was creëerd. En iemand had heleboel geld wat een Steenbok moeten krijgen en in de huis gezet. Had dat geld nooit gekregen. En jullie tweeling gaat zeggen, nee,
Ze is gescheiden en ze had geld gekregen. Ze had geld in de nieuwe huis gezet. Dus we hadden nooit dat geld kunnen zien waar. En mensen gaan nou op zoek omdat die gaat de scheiden contracten van de boodschappen en de steenbok kijken en recognize dat de steenbok had nooit de geld gekregen. Dus een heleboel van jullie tweeling gaat echt helpen als steenbok om een heleboel geld terug te krijgen vanwege doordat je recognize dat een ramman had heleboel connected met je computer en gebruik een steenbok family data en informatie en geef je vrouw of man in Nederlands te komen. En dat is how een leerman wordt gepakt. En door een leerman wordt gepakt, mensen recognize dat een ramman was op jullie tweeling computer. Whoever deze ramman is, deze ramman is zeer deceptief. Omdat deze ramman heeft dus deze buitenlanders person in je leven gebracht. En de ramman is degene. Dus deze is een situatie waar jullie tweeling wordt zeer succesvol overkomen. Aleo, vanwege dat aleo hebben jullie tweeling data en informatie. Aleo en een ramman samen met een maakman hadden informatie van je computer weggehaald. En gebruik het om zo'n buitenlandse mensen in Nederlands te brengen en heb deze persoon geconnect met jullie tweeling. En nou alles is boven water gekomen hoe deze familie hebben jou en je vrienden en kennis opgelegd heleboel geld en deze mensen wordt gepakt. Omdat there was evidence that a ramman was on your computer and had data en informatie, je post en je letters genomen. En mensen recognize de geheim van een stier en een waterman en een maag. En een huge moment omdat de Leo is nou opgepakt voor de fraud that was creëerd. En die recognize dat een weeskal en zijn familie, een weeskal en een boodschatter. Dit weeskal en dit boodschatter heeft iets mee te maken om documentatie van een steenbok. Dat een Leo had gedragen. En mensen nou hebben de puzzel in elkaar gezet. Dus probleem voor een ram Leo boodschapman. Deze ram Leo boodschapman is een heleboel problemen. Een boodschapman zit om te vertellen dat ja, ik heb geld doorgegeven toen de scheiden van een steenbok en ik moet in de huis gaan. Dus ik zie dat jullie tweeling samen met een boodschapman gaat een issue en een probleem voor een steenbok en een scorpion oplossen, omdat je recognize dat je vrouw of je man hebben deze person en de kind van deze person in een heleboel probleem. Dus ik zie heel veel geld gaat terug naar een steenbok en haar kind, dat is een scorpion, vanwege doordat je recognize dat deze mensen, deze Leo en de geheim van een ram, en mensen recognize dat deze mensen profiteren van een boodschatter en haar kind, data en informatie en had een heleboel geld genomen. Zo hier een steenbok man, een boodschapperman gaat zeggen, ja, ik was getrouwd met de steenbok en na de scheiding heb ik geld van de huis dat we wonen in aan de steenbok gegeven. De steenbok heeft samen met de tweeling een nieuwe huis gekocht en de geld vanuit de oude huis is nu in de nieuwe huis. En mensen gaan even teruggaan naar de leenmaatschappij om te vragen waar is de geld. Omdat we hebben contract dat geld moet hebben gegaan van de oud steenbokhuis in de nieuwe steenbokhuis. We kunnen niet zien waar de geld was overgemaakt. Dus heel veel mensen gaan recognize dat een weeskal, een waterman koppel, een stierman en een waterman koppel hebben heleboel geld en geheim documentatie gecreëerd door de verbruiker van een steenbok en hebben heleboel geld genomen om de volste benodigdheid en mensen gaan nou zien de fraud that was creëerd. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt.
En namaste, tot volgende week.